Muy buenos dias. Verschiedene von der und Marius Orlands. Von der Februar 4. 2021. Büt nu überraschend kalt. Jetzt ein Stoffverzeih an Schnee nachbauen wird, die Weise in Tee steht. So dann müssen wir gerne am Warm bleiben. Und ich bin dankbar, dass Gott mir noch einen Tag geschenkt. Und Everhahn, und ich bin dankbar für das hier. Kaffee Combate, wenn wir den nicht trinken, dann will ich ein Ding sagen. Hijo de la mañana, viva Chihuahua. Anyway. Dann denke ich immer an Mexiko. Wenn ich so einen Kaffee trinken darf, dann denke ich an Mexiko erst einmal. Dus hebben we Arm abgewaschen, habe nicht einmal Rief gegangen. Und auf der Start muss Schaublentop lesen, was ich gedraht habe. Und dann ging wir mit so einer Sack am Stoff und am Windrahmen. Haben Schaublen Top gelesen und haben uitgepült und zum Eten. Und dann haben wir Feuerheit für andere mit der Hack geweiten, Apfel geplacken, Opelkost ist genial, Tausende Opelkost ist genial bei der Nubbers, auf Aufschrein gegangen. En danach dat we dan verken bij de appelgaardenstoer, danach de ovens alle afsteken, want het zal vrieren, maken bijna, dan dat dan niet vrieren en dan die we daar gingen we een school, en na de school dan gingen we die wat afvallen. We hebben geschafft. Nu wordt echt de jonge mensen gelijk zo te zijn te doen. En we gaan, daar hadden we niet alle dagen vlees. En ik vroeg ons nu als jongen, wat vindt het dat we niet alle dagen vlees hebben? Want ik wist niet wat het was. We hadden dan eenmaal de week vlees. En dan, dat zal dan zin af te middag. En dan slaan we lang niet, wat mama dat dan onkas, zin en onkas rijdt me op. En dan zin af te middag, nou je wordt dan nu. Wel, dan hadden we groepen schaubelen. Nou ja, dan wordt de week wat opgelezen. Dan schaubelen, schaubelen en schaubelen. Maar dat is maar nu dat de week schijnt. Maar daar we aan, van daar wel wat van vlees maken. Van de rindvlees, je boelt rindvlees, kan niet molida. De rest. En ik had een vriend in Ontario. Die checkt me zijn video. En ik ga er al een beetje zijn, maar ik lijk wel dat nu mal nu merken. En maar zijn weer wat lekker, zo. Nu wordt het wijzen wat we alles maken, zo. Hey, arriba Chihuahua en Strakland het nächste. Oké, hier hebben we wat van een barbecue sauce. Dat is nog maar even vleespersen wat ze dan bakken. Daar hebben we ketchup. Daar hebben we 1 pond gemolden rindvlees. Kan niet moleren de rest. En hier hebben we witte kjese, kjese mozzarella, die kan je zo gebruiken wel. Mozzarella kjese hebben we hier nu met peperschoten eraan. Daar hebben we 1 jalapeño, daar hebben we 2 täne garlic, ajo, 2 dientes. Daar hebben we cilantro, daar hebben we 2 zipplen, onions, cebolla. Hier hebben we een beetje brot kjremels. En hier hebben we zout en peper, zoveel je dan wel. En hier hebben we dan dat spaak, tocino, bacon. Dat we brokken. So nu wil ik wijzen wat we alles te brokken, maar we dat nu dan uiteren. Dankzij. Oké, dan wil ik wijzen wat we dan next doen. Hier hebben we dan een zippel, hebben we een beetje afgesneden, afgeschaald. Dan snijden we deze start vanuit in de midden 2. En dan doen we deze afschalen, want je krijgt ze start op een beetje zo'n dagjes, zo'n metzjes gaan. Die werden we proberen nicht 2 te maken. Ik heb eens mal door, kijk maar dat, krijg ze start. En dan de nächste. Zo. Dat is een beetje speelbaar. Ik wil niet zeggen, dat wordt het weer zijn. Kijk, eens mal schafft dat beter, wanneer de mensen eigenlijk kijken dan, maar kijk maar door. Krijg ze start. En dan deze metzjes, deze dagsjes, die werden we houden. Kijk maar dat. Schafft je bij zeer fijn. Door. Dan de kleine beetje zippelen wat overblijven, die doen we dan fijn snijden. En die doen we dan maken het vlees. Gelijk ze staat. Dat snijden we dan 2. En dat doen we dan maken vlees om dat vlees erin. Nu wil ik het wijzen waar we dat doen, waar we dus alle probieren. Dankzij. Oké, daar hebben we dat nu maar erin. Van dit doen we van ongeveer stek 2 lepel vol. Barbecue sauce en van dit doen we van ongeveer 1 lepel vol ketchup. En waar je meer vlees hebt, dan doe je ze schieglijven. Hier hebben we dan 4 kuffel zipplen, 3 schisnick, täne garlic, ajo. Hier hebben we een abgesneden jalapeño met täne top, dat is een beetje wassen met zeggen. En hier hebben we dan een beetje cilantro. Die dort erin en dan peper zoveel schieglijven. En zout zoveel schieglijven. En dan snijden we dat terug.
gescheit kneden. En daar waar ik kunt wijzen wat we aan het nächste doen. En ik kjremels even deze maaltijd. Ja, wat we nog meer vergeten hadden is brot kjremels. Toen moet je nog brot kjremels maken. En dan gaat het 4 kuffel, zo 4 kuffel. En daar wordt hem gescheit kneden. En daar wordt kunt wijzen wat we dan doen. Dat gaat al nog meest een beetje schijn. Maar je moet nog zeggen dat je geen heen gaan. Oké, nu wil ik je mal wat wijzen. Dan nemen we een beetje vlees, dat is dit. Een beetje merk je een beetje een klaps. En dan doe je een beetje rutmerk van binnen en dan neem je een beetje een fijn versje kjese. En dan doe je dat zo neer en dan merk je de komst toe. Dat het kjese de smaak binnen en de merd is. Dat de kjese niet te zijn is, die zal binnen blijven. Kijk, ze staat, dan heb je een balkje gemerkt, dan neem je zo'n stit. Dan rol je den door aan, check hem al dat. Nu wordt de alles staat aanrollen, er is stit, check maar. Daar hebben we dan nu een check waar je het best nog eenmaal wezen. Het gaat nog een beetje schuin, nog een beetje een bern klaps, dan doe je er een beetje naast je merken. Dan doe je zo'n kjese neer, dan krijg je er naast neer. En dan puur dat er zo fijn neer en taub en onion en ewa. Ja, dan moet ik de touw nemen, een beetje het lachte touwvlakken. Kijk maar daar, bloos, zeer fijn. Dan nemen we daar zo'n schale stit, kijk maar daar, dat is een raam. En voor zo'n mensen wat die zipplen leggen, dat kan me even einfach mis. Maar kijk maar dat. Nu hebben we die zo smaak bij, waar die alles zo staat en dan waar die met spijk paralen. Wil je dat weten wat dat is? Dankzij. Oké, nu kijk maar, hier hebben we het eerste smaak paraat. Dan nemen we deze bols is dit en dan we de peken hier is dit en dan verwerken we in deze zo fijn op. Dit is hier gaan we een trompo in Mexico die bonte opdraait, dan moet je in de omdraaien. Nu kijk je maar door. Krijg ze staat. Ganz bedacht. Neem ons nog eens een stremel. Je want niet te dik, dan doe je nog een stremel, maar vang je op een beetje aan. En dan vang je aan te rollen en rollen wat ik ganz bedacht is. Wow. Dat schoof er maar zo fijn. En wat het niet ganz bedacht is, wat je wordt, dan neem je nog een stremel en dan doe je nog deze zwaar van boven naar eenmaal. Zo, dan wordt er spaak liggen dit. Dan wordt dit zeer schijn smaken. Wow, dat ging een beetje. Kijk maar daar. En dan hebben we den baken. 375 graden Fahrenheit. Voor 1 stunde. En dan willen we afhangen te eten. Wow. Dit gaat nog een beetje schijn. Dat wordt je schijn gaan. Dat is een beetje arbeid, maar wat je schijn eten, dat braucht immer tijd. En wanneer je te veel arbeid is, want je kan je immer zo'n pancitas als je een te hard hebt, zo am oven en vlammen en microwave en kijk je in tijd. Maar nog maar wat schijnen, nu kijk je maar dat. Daar wordt alles zo fijn, rijst gebakt en gooi gebakt. En deze bols niet voor een schijn smaken, dan weet ik niet. Nu kijk je maar, wie worden een klein beetje kwozen van jou met de bacon. Deze waar we een beetje, deze is wat ik ook nog raam. Wow, holle. Kijk je maar dat. Yes. En dan, eenmaal, wanneer dit niet wel alle smaak raam blijven, dan, wow, dat wordt schaft. Maar dat is een beetje geduldig zijn. Krijg zo, deze moeten we ook nog. Dan zijn we uit in de bak steken, dus ik zei 375 graden, 320 fijne stunden. We nog een beetje checken, want het veel om te draaien is, dan doe je daar. Maar, ja, kijk hem op. Zijn daar aber niet strome brandvezels? Nu gaan we die baken. Dankzij. En weer het ligt, einzige doe je nog een beetje met zo'n barbecue saus met bepenselen. En weer het niet ligt, die hoef je dan niet. Maar eerst maar ligt ik dat ook niet, maar dat gaat me nu leert eten en dat smaakt nu schijn. Dan blijft dat ook wel een beetje, alle mooi streed dat draait en ik kon ze zo uitreden, maar toch. Nu gaan we de bak nemen en daar gaan we die baken. Dankzij. Nu in oven nemen we 350 graden voor 1 stunde en dan willen we zien wat hij zegt. Dankzij. Nu kijk maar, nu hebben we 1 stunde gebakt, 350 graden Fahrenheit.
Diese Fleischbols mit der Spark da rein. Die werden wir mal abschneiden. Hohoho, check mal da. Das heißt die Beeren und alles. Das mache ich Ihnen einfach wiesen. Check mal. Kann das sein? Nu will wir das schmecken. Wow, nu krijg je de schief van iets met smal van eruit meer, dat kiekje, dat bloß groot zouden met schobelen. Nou ja, daar wil we dat moet smaken. Hartzende grill. Hier, kijk mal. Ja, ons de mond. Oh, dat fijne smaak, dat is maar zo fijn. Thuis de Beeren zo fijn versmalten. Oh, maar jammer, liet ik zeggen. En dan de zipplen we zo ver even. Zoals ik immer zei, we zeer dankbaar zijn dat God ons zo zegen heeft. Dit zullen we hebben en je bezat zijn. Zo schön schmeckt het. Dit schmeckt schön. Dat hebben we wezen. We gebruiken dat zijn eetschappen niks niet bij. Schmeckt bloß angeherrschen. Das heißt Beeren. Merkt ihr doch. Da fehlt bloß rein, nichts nicht tau. Fangschein.